Nou, dit is de midden en de beide einden. Misschien een wat cryptische titel van de memoires van boekenman Steven Sterk. In 15 autobiografische verhalen zocht er waarom op zijn leven. En hij schreeuwt over de natuur, over het beeldje de kunst, over de visserij op de Lemmer, over de handel zelfs. Maar ook over zijn persoonlijk leven. Want els ein, zei hij, is een nieuw begin. Ik leef maar het lucht. Dus het lucht is het belangrijkste in mijn leven. Kijk, ik gedien, het lucht komt morgens binnen en het gaat jongens voort. Welkom vreugde van de wereld, haat lucht door de sterren. Griente kroet en bloemenvaart, meter van uw zieren. Het hemel leeg dat alles zocht, dat u douwe mist ontzocht en het veel bemielt. Ja, mijn goud strielet. Ik zocht de nacht al vervlein, mij zien brune wieken. Allemaal die ries door Rijn en begint te ontloeken. Die ene ploeg het shit het uit, de horen kei of skiep verwijt. Elk is druk in roeren om zijn dwan te sturen. Dit is een afsluit van de periode, van deze 50 jaar. En dan wil ik die verhaal vertellen. De één keer aan mijn maat, mijn vrienden en de toekomstige vrienden. Dan kun je het nalezen en dan wil ik nieuwe verhalen opdoen. Een heel mooi rond Nijlgoerzeiken. Prachtig, het is haast porselein. Dat kan je in het keramiekmuseum in Ljouwert kan je het zo lezen. Prachtig, prachtig. Het is super jammer om stekken te slaan, maar toch doe het. Het eerste ei wat ik vind, daar leg ik knippels bij, dan maak ik screen met haar. Dat is zo fantastisch. Dit is de zinnen, nou. Dit is de zinnen die het opkomt en de zinnen die het ondergaat. Dit is prachtig, nou. Als je over die leven schreeuwt, dan leerst ik over die leven. Hoe het misschien verder met. Wat heb je geleerd van het schreeuwen van die persoonlijke verhalen? Oh, dat is een goede vraag. Ik denk dat ik het daarvoor wel terug hoe ik verder word. Je leren van het schreeuwen. Het is altijd ik ken het als een soort therapeutisch. Van je herkent het, je schreeuwt het op en dan is het bewust. Er is net iets wat ik denk van bliksem. Dit wist ik nog net. Dat wie daarvoor al. In een van de verhalen beschrijft dat ze een dochter krijgt, maar dat die zwangerschap heel dreig verrint. En dat vond ik het moeilijkste verhaal om te vertellen. Waarom vond je dat zo moeilijk? Nou ja, het leidt het dichtstbij. Het is een dichtbij verhaal en dat is het verlangen naar een baan en het is maar het verliezen van een baan, de mogelijkheid van een kwijtreis van een baan is het meest verschrikkelijk wat je ook komen kan. Zo leefde is nog, dat vertelt nog een verhaal en het is dien. En een baan is altijd bij die. Ik ken het door zitten, het is dichtstbij als alles. Dat is waar. Zo. Aman annem, gurbet bana zor geliyor. Gurbet bana zor geliyor. Aman annem, gurbet. Die huis is haast een museum, Steven. Ja, dat is er wel meer, maar dat is voor mij natuurlijk het gevoel net. Hè? Ik ben allerlei objecten, maar ik hou van esthetiek. Maar museum is het net. Dit is een van de mooiste beelden die er is. Het is heel
kostbaar Afrikaans beeld, Yoruba. Een mem die daar bij een taten houdt. Maar het is zo verschrikkelijk mooi sneeuw. Een hele kunst die wij net kennen, nooit kennen zullen. Maar hoe dit maar leeft, de sneeuw, dat is als de Pieta van Michelangelo. Dezelfde kracht zit erin. Bloedmooi. Steven, een gigantisch schilderij van Sjoerd Jansen. Wat spreekt hij in dit schilderij nou samen? Nou ja, dit is een tekening van 6 meter lang. Maar ik vind het esthetisch, kunstzinnig een geweldige tekening. Ik vind het super, maar dat zwart en dat wit, dat is ook heel erg Sjoerd Jansen. En het is natuurlijk mijn verhaal, mijn Sjoerd. Dan neemt het verhaal over Sjoerd Jansen dan ik Freunskip. Ja, Freunskip is natuurlijk bepaald in mijn leven, dus het gaat over Freunskip. Maar het is wel op Sjoerd. Sjoerd wie mij verschrikkelijk dierbaar. Daar houd ik verschrikkelijk van. En ik heb een soort mensen die dierbaar binnen. Maar ik wist, Sjoerd is een sterke fan, sporter. Ik denk, Sjoerd, hoe liep het me wel. Dus ik trees kind nou, dat jouw vriend had. Ik van, nou, die werd ouder dan mij, want dan hoef ik net te wachten dat hij deur gaat. Maar Sjoerd ging deur. Zo, als ik begin te rennen, of in het veld dingen, dat is mij hetzelfde. En ik 5 kilometer rennen of 10 kilometer rennen. Maar op een bepaald moment heb je dingen in de kop. En dan ben ik dingen uiteindelijk in de kop, want dan is het oplost. À la rennen, à la Socrates, los ik de problemen op. Dan zeg ik al mijn problemen maar dat dit oplost. Tijdens het rennen. In het veld of buiten het veld. En dan komt de rest, want dan ben ik gedachten voort. Dan is de praktisage voort. En dan is het fixeren op het veld. En of dat nou het zeggen van BM is, of het ziekje van aaien, of het meen van gas, of wat anders door je doen. Dan bij ziekje, ik zeg maar wat. Dan is het leeg en dan is het geluk. Harmonie. Ik heb die boek gelezen en mijn conclusie weer toen ik het hier van ik heb het boek gelezen van een romanticus. Oh, absoluut weer, ja. Ja. Ik zag het wat heel mooi. Ik wil het mooi zijn, ik wil ook alles zijn. Zijn is alles, net alleen in de natuur, maar ik in het leven. Dus maar het die zijn, en maar het leven zijn, en maar het mooie dingen zijn. Nou ja, daar maak je van genieten, want meer is er net.